Aan de eerste kant van Grien lijkt nou de grootste concentratie zeewier van het Nederlandse waard. Nou, van het hele zeegrasveld is het nu 170 hectare. Dus ongeveer 100.000 planten grootzeegas hebben we nu op het wad staan. Wat hier ligt aan zeegrasveld, dat is eigenlijk onverwacht. Want het project hebben we ingesteld op van, nou kunnen we erachter komen hoe je zeegrasvelden aan de praat krijgt. En dat zo lukt dat je hier gewoon een zeegrasveld van 170 hectare hebt gerealiseerd. Wat eigenlijk niet eens het doel van het project was. Dat is wel fantastisch. En nou goed, eigenlijk ook wel een beetje trots dat het kan hier in Nederland. Want als je dit soort zeegrasvelden wil zien, dan moet je naar Duitsland of Denemarken. Dat er nou zoveel zeewier is, komt mij toch dat het een spontaan verspraat het boeten de proefvlakken dat het jedder is. En dat is goed nice voor het bioverskaat op het water. Wat we zien is dat er heel veel alikruikjes in zitten. Dat zijn kleine slakjes, die grazen ook op de kleine algjes die op het zeegrasblad groeien. Er zitten vlookreefjes, zwemmen al tussen de bladeren, omdat de bladeren water vasthouden op een anders droge watplaat. Dus we zien en garnaaltjes, die blijven in de poeltjes waar zeegas staat hangen. Dus we hebben dat deze week gemeten, maar we zien al wel overal wat dieren tussen het zeegas rondzwemmen. Dus dat is erg leuk. Ian en Orbert zit nog net dat het zeegas dan definitief op grote schaal waarom komt. Dat zouden we graag willen. Nou ja, sowieso gaat de stroming van west naar oost. Dus het zal zich niet verder uitzaaien naar het westwad, maar misschien wel naar het oostwad. Dus dat is een mogelijkheid. Maar wat we ook graag willen hier is ook kleinzeegas. Dus dat beide soorten hier staan. Want grootzeegas is eenjarig, dus die verdwijnt elke winter ook weer. Dus het houdt heel veel slip vast. Maar in de winter laat het dat weer los, omdat de planten afsterven. En je wil eigenlijk ook, nou ja, als je veel kleinzeegas hebt, kunnen de watplaten bijvoorbeeld ook meer slip invangen en zijn ze beter bestand tegen zeespiegelstijging.